Hey YouTube, tof dat je kijkt naar een nieuwe review hier bij Thomas Opent met ja, een verrassingsbier eigenlijk voor mij. Dik weekje geleden denk ik nu, anderhalve week geleden. Mijn biermail komt altijd op het werk aan. Dat is voor mij gewoon makkelijker, overdag is er hier niemand aanwezig om het bier aan te pakken. Dus ik vind het gewoon lekker makkelijk, het komt bij mij allemaal op het werk aan. En op een gegeven moment kom ik van mijn koffie beneden en ik kijk op een gegeven moment waar alle postpakketten liggen. En ik zie ineens mijn naam op een pakketje staan. Ik denk, wat raar, ik wist niet dat het onderweg was. En daar zat deze grote fles in. Het is een Kadoeler, spreek ik dat zo goed uit? Kadoeler, inderdaad. Een collab tussen brouwerij Bierverbond, Rauwbrouwers en Frikkens Brouwerij uit Amsterdam. Er zat ook een leuk briefje bij. Beste Thomas, Rauwbrouwers, Bierverbond en Frikkens Brouwerij hebben de krachten gebundeld en samen dit bier gebrouwen. Door onze gedeelde link met de wijk Kadoelen in Amsterdam-Noord hoefden we over de naam niet lang na te denken. Kadoeler. We brouwden deze limited edition Amber Ale in de ketels van Frikkens. Het bier is licht rokerig als herinnering aan het industriële verleden van Noord. De dry hop uit het naast de brouwerij gelegen stadslandsbouwproject Noordoogst geeft het de frisheid die Noord als groenste stadsdeel tegenwoordig kenmerkt. Ja, ik ben ontzettend benieuwd. Het is een mooie grote fles met trouwens, en dat vind ik ook heel gaaf. Zo'n beugel erop. Kadoeler, flink te zien hoop ik zo. 6% Amber Ale. Een licht rokerige Amber Ale. Ook wel heel erg gaaf. Nou, ik ben heel benieuwd. Amber Ales, ik hou er wel van. Hebben toch vaak net inderdaad zo'n wat mooier zoetige tonen erdoor. Een hele mooie kleur hoop ik ook. Ik ben heel benieuwd. Amber Ales, je ziet ze niet heel erg veel meer in mijn beleving. Maar dat kan aan mij liggen. Ja, en voornamelijk ben ik eigenlijk bekend met Brouwerij Bierverbond. Frikkens en Rauwbrouwers ken ik qua naam. Ik heb voor zover ik weet nog nooit bieren van ze gehad, dus ik ben wel heel erg nieuwsgierig. En Bierverbond specialiseert zich in lagers. Allemaal verschillende soorten lagers. Dus dit is, ja, het staat op ale. En wanneer je het hebt over ale, heb je dus over een bier van hoge vergisting. Dus voor zover ik weet is dit de eerste keer dat hun naam verbonden wordt aan een ale. Als dat niet zo is, Bierverbond, laat het even weten in de comments. Ja. En het mooiste is, door die swingtop die erop zit, die mooie grote beugel, kan ik hem nou openen. En dan gaat hij gewoon weer lekker dicht. En vanavond, terwijl ik dit film, is het zondag de 13e, volgens mij. Dus vanavond was ik van plan om nog even online te gaan, een leuke livestream te doen. Kan ik hem lekker dan opmaken. Dus dat is gewoon ook hartstikke gaaf. We gaan hem openen. Ik ben altijd heel benieuwd. Die pop. Zul je zien dat er straks een dikke gasje is of zo. Ik heb mijn hele boel hier helemaal nat. Ik weet het niet. Ik heb altijd wat met die beugels. Dat is toch zo gaaf. Dat is toch zo gaaf. Ik vind dat zo die. Poef. Ik vind dat tof. Hashtag. Soort van proper glassware. Een glas dat ik een tijd geleden een keer van Brouwerij Bierverbond gekregen. En het bier. Oh, wat schenkt dat al heel mooi uit. Die kleur inderdaad. Is gewoon echt zo typerend. Amber Ale. Ik zet hem hier even neer. Laat hem even zijn ding doen. Hele mooie hashtag. Dirty Glassware Mafia over there. We zetten de fles hier weer neer. Even hoor. Hier is een klein trucje voor. Kijk, zoals je kunt zien. Een hele mooie troebele. Ja, echt amber gewoon. Ik weet niet. Iedereen die de film Jurassic Park wel eens gezien heeft. Die weet dat er op een gegeven moment hebben ze het over dat amber. Weet je, dat hars. Waar dan die muggetjes in zitten. Die dan het dinosaurusbloed bla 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 bla. Nou echt zo'n hele mooie diepe honing, bijna karamelkleur. Echt heel typerend voor een Amber Ale. In een fantastische hashtag Dirty Glassware. En even een paar keer zo tikken. En het ziet er een stuk beter uit. Een hele ja, stevige, dikke, compacte schuimkraag. Wel een kleine met een dikke pink. Maar wel compact. Mooie kleine belletjes onderop. Hij ziet er gewoon heel mooi uit. Het ziet er uitnodigend uit voor mij. Ik hou van dit soort donker gekleurde ales. Je krijgt meteen een associatie naar een soort van honing, karamel, zoetheid. En waar ik voornamelijk benieuwd ben, is inderdaad dat licht rokerige waar ze het over hebben. Want ik hou gewoon van mooie smoky beers. Laten we eens even kijken wat hij doet in de neus. Heel inderdaad subtiel licht gerookt. Toevallig heb ik een paar weken geleden, anderhalve week geleden nu, een hele paar mooie Schlenkerlaas gedronken. Echt van die heftige Duitse schmok, I like the schmok, smoky, gerookte bieren. Heel ander niveau, maar dan is het ook echt een rauw bier. En een rauw bier is heel wat anders natuurlijk dan licht smoky.
Er zit een absoluut een licht hoppig groen randje aan. Zonder dat het meteen een heel uitgesproken hit van hop is of iets dergelijks. En dan onderin gewoon inderdaad ontzettend mooi bruin brood. Het doet me bijna denken aan, klinkt raar genoeg, iets richting een Vienna Lager. Aan een Märzen gaan we een beetje die kant op van dat heerlijke, moutige, volle zoetheid. Hij heeft een beetje, dat heb ik wel vaker ook met die Vienna Lagers dus. Ik denk dat hij misschien nog een tikje te koud is. Ik heb hem toch al wel 10 minuten geleden uit de koelkast gehaald, een kwartier geleden. Maar misschien dat hij nog een klein tikje te koud is, dat hij nog ietsje warmer moet worden. Ja, echt dat soort van, wat ik bij die Madsons en die Vienna Lagers heel erg heb, dan moet ik altijd denken aan geroosterd bruin brood met een dikke laag honing erop. En omdat het brood nog een beetje warm is, waardoor die honing echt wat verder naar voren komt, nog dat die zoetheid, die geur van die honing je tegemoet komt. Dat heb ik heel erg bij, dat krijg ik hier dus ook. De neus is nog een beetje gesloten en ik denk dat dat komt omdat hij nog een tikje te koud is. Maar ja, inderdaad gewoon een hele mooie mouth forward amber ale. We gaan eens even kijken wat hij doet qua smaak. Bierverbond, Frikens en Rauwbrouwers, hartstikke bedankt voor deze mooie grote fles. Hartstikke leuke verrassing die zo ineens voor me stond. Absoluut onverwacht, maar wel heel gaaf en heel erg welkom. Proost! Oh. Oh. Sorry, ik moest echt even twee slokken nemen. Wat me meteen opvalt in de smaak is inderdaad dat lichte rokerige. En al heel wat een mooi bittertje in de finish trouwens. Sorry, dat licht rokerige inderdaad. Gewoon echt fantastisch. Ik hou daarvan. Ik word er helemaal wild van. Ik weet dat er mensen zijn die niet van gerookte bieren houden. Wil ik je dan afschrikken nu? Ik hoop dat je niet afgeschrikt wordt. Dat je denkt, oh, het is rokerig. Ik ga hem niet proberen. Het is licht rokerig. Je kan het niet, als je ooit een Schlenkerlaar bijvoorbeeld gehad hebt. En je zei, dit is mij veel te intens. Dan is dit een leukere instap richting de wereld van gerookte bieren. Subtiele, lichte rooktonen. Daaronder. Het rare is, het is een amber ale. En op een of andere manier drinkt hij voor mij als een lager. En dat is een heel positief iets, want het maakt hem doordrinkbaar, crushable. Hij is inderdaad nog een tikje te koud. Ik had hem toch echt iets eerder uit de koelkast moeten halen. Maar dat honing, karamel, zoete. Het is lang niet zo overweldigend als ik verwacht had. Kijkend naar de kleur, dat ik denk dat het wordt veel te intens. Het is een mooi subtiel zoetje. Eigenlijk is dat een hele mooie beschrijving van het bier in zichzelf. Hij is subtiel. En nou weet ik dat heel veel mensen zullen denken van, ja, maar jij houdt toch van hele uitgesproken smaken. Dat klopt, daar hou ik ook over het algemeen van. Ik drink liever een hele grote, zware, heftige Imperial Stout bijvoorbeeld, met al die knallen van smaken erin. Maar wat ik de laatste maanden steeds meer ben gaan waarderen, is die wereld van die lichtere ales en lagers. Die echte doordrinkbare bieren. Beer drinking beers is een term die ik van een Amerikaanse beertuber geleerd heb. Vind ik een hele mooie. Beer drinking beers. Waarin je gewoon weet van, hey, ik proef genoeg. Er zit echt smaak in, dimensie en diepgang in. Maar hij is ook gewoon drinkbaar. En je drinkt hem gewoon lekker door. Met zijn 6%. Ja, het is ook geen heftige unit, dus dat scheelt. De dry hopping, ik weet niet wat voor hoppen er gebruikt zijn. Volgens mij staat het er niet bij op. Nee, er staat niks op over welke hopsoorten gebruikt zijn. Tenminste, niet voor zover ik het hier terug kan vinden. Ook niet over wat voor mouten er precies allemaal gebruikt zijn. Maar wat hij dus wel gewoon. Hij heeft inderdaad, wat betreft de dry hopping, is hier niet een dry hopping om een bepaalde hele intense fruitige smaken mee te geven. Zoals je dan bijvoorbeeld bij de IPA's zou zien. Weet je, de double dry hopped. Double IPA's waarin je het gevoel hebt dat je gewoon echt in die sinaasappel of in die perzik loopt te bijten. Dat is hier niet het geval. Waar we het hier over hebben is die dry hopping geeft hem gewoon inderdaad dat licht verfrissend bittertje mee. Het zou me niks verbazen als hier bepaalde nobelhoppen gebruikt zijn. Die je in pilsners en lagers veel ziet om gewoon inderdaad zo'n hopbittertje met lichte grassige groene tonen mee te geven. Dat is wat ik hier terugkrijg in dat hop aspect. Hmm.
dat licht granige, moutige. Het is absoluut, wat ik al zei, door de kleur, het is onmiskenbaar een licht geroosterde, dus een licht gerookte hop, die hem dus door dat licht roosteren, een licht roken, een iets diepere kleur geeft. De karamel, dat granige, karamellige is licht, subtiel, wederom, maar absoluut aanwezig. Voornamelijk inderdaad heel mooi grainy, malty, biscuity. Half droog, half zoet, ja. Snap je wat ik bedoel? Half droog, half zoet, klinkt zo raar. Het heeft een zoetje, maar hij is niet overdreven plakkerig wat. Hij heeft een mooi licht, droge finish. Dit is Beer Drinking Beer. Ik vind het een hartstikke lekker doordrinkbaar bier. Gewoon heel erg fijn om in je eentje gewoon over een hele middag of een avond inderdaad te verspreiden. Hartstikke fijn om gewoon met wat vrienden te delen. En zoals ik al zei, vanavond, de rest gaat straks de koelkast in. En dan is die vanavond lekker aan het opmaken. Kan ik hem lekker opmaken tijdens een livestream. Maar ik vind dit leuk. Dit zijn lekkere, lichte, verfrissende, doordrinkbare bieren die inderdaad richting je... Ja, dat is misschien toch een beetje het bierverbond waar ik de meeste ervaring mee heb. Weet je, de bierverbonds invloed hierin, die echt gefocust zijn op die doordrinkbare classic styles. Toen mensen gewoon inderdaad, weet je, al die lagers, toen mensen gewoon aan het einde van een werkdag naar een pub gingen of een drinkhal of wat dan ook. Weet je, die oude stijlen die al sinds de 17e eeuw of zo gebrouwd worden, 18e eeuw. Als je kijkt naar sommige van die lagers, naar die Vienna lagers en dat soort dingen. Märzens, die oude klassieke dingen. Dat mensen gewoon niet zo als ons biergeeks heel erg druk bezig waren met het analyseren van elk stukje smaak en geur dat we terugvinden. Maar gewoon inderdaad een pul voor ze kregen met een lekker doordrinkbaar bier. Waarvan ze zeiden, oeh, ik proef veel. En hij is fris, hij is een beetje zoet, hij heeft een heel mooi bittertje. En eigenlijk moet je een bier zoals dit ook op die manier benaderen. I like, I appreciate... Echt, ik vond het zo gaaf. Toen ik de doos daar zag en dit eruit haalde, dacht ik, wauw. Ik was meteen nieuwsgierig. En my curiosity has been... ik kom niet op het woord. Sated. I think that's the right word. Mijn nieuwsgierigheid is bevredigd. Oh, dat klinkt raar als ik het zo zeg. Maar ik vind hem fijn, ik vind hem lekker. En als ik hem een cijfer moet geven, en dat ga ik in dit geval ook doen... Ik geef hem echt een sowieso wel een 3,75. Want ja, ik hou van dat soort... Alles wat ik in een ale, gewoon in een ale terug wil vinden, zit hierin. En zoals ik al zei, het is geen smaakkanon. Het is niet een smaak across the face. Het is gewoon een doordrinkbaar bier. Dat kan ik heel erg waarderen op een zondagmiddag slash zondagavond. Om het kort te houden, licht rokerig, subtiele moutige, karamellige honingige tonen. Honingtonen. Een mooi fris hopbittertje, licht frisse, grassige tonen. Misschien een hint van citrus, van citroen. Ik weet niet wat voor hop er gebruikt zijn, maar echt zo'n soort van verfrissende, citroenig citrustoontje. I like. En that's it. Dus ja... Dat was hem ook wel voor deze review, die volgens mij al wel weer lang genoeg doorgaat. Dus ik zal hem maar eens eindigen. Nogmaals, Bierverbond, Rauwbrouwers en Frikens, hartstikke bedankt voor het opsturen van deze mooie grote fles. Waar ik vanavond echt even verder van ga genieten. Vond je de video leuk? Klik op like. Vond je hem heel erg leuk? Klik op abonneer onderin de omschrijvingbox. Doe ik even een link naar de brouwers die allemaal meegedaan hebben aan deze collab. Ik doe een link naar de Dutch Beer Collective. Een link naar al mijn social media. Ik zie jullie allemaal bij een volgende review. Tot dan. Proost.